gezellig jullie kijken naar Fanparks. Mijn naam is Fenna. In deze aflevering gaan wij het hebben over Vliegen in Rookburg. En ook in deze aflevering is er een compleet nieuw gezicht. Zeg Ferre, zou je jezelf even kunnen voorstellen? Hey, mijn naam is Ferre en je kunt mij natuurlijk kennen van het YouTube kanaal FP Ride. Eerst gaan we even kort stilstaan bij het overlijden van de ontwerper van Fantasieland, Erik Daman. De uit Belgisch afkomstige ontwerper is overleden op 20 april 2022. Erik Daman was onder andere verantwoordelijk voor het grote projecten binnen Fantasieland. Zo ook voor Mouse Chocolate, Funhouse des Verruchte Hotel Tartuffe, Waterbaan Chiapas, Launch Coaster Taron, Boomerang Coaster Rijk, Flying Coaster Fly en Hotel Charles Lindbergh. Erik Daman werkte onder andere ook voor Bobbejaanland. En Erik Daman is 58 jaar oud geworden. Op 30 april 1967 opende Fantasieland de deuren voor hun bezoekers. Buiten het Sprookjespark waren er ook attracties zoals een oldtimerbaan, rondvaart en een trackride. Het openingsjaar trok 400.000 bezoekers. In 1968 kwamen er in het attractiepark botsauto's en een waterbassin bij, waarin dolfijnenshows werden opgevoerd. In 1970 werd de hangende darkride genaamd Gondelbaan Duitsland-Nacht geopend. Dit was de eerste darkride van Duitsland in een attractiepark, gebouwd in samenwerking met Anton Schwarzkopf. Ook werd het themagebied Alt Berlin gerealiseerd. Alt Berlin is de hoofdstraat in het park naar voorbeeld van Disney's Main Street USA, grenzend aan een nieuwe hoofdentree. Het themagebied zou oorspronkelijk een hoofdstraat in Parijse sferen moeten worden. Echter werd hiervan afgezien, omdat Parijs in de buurt lag. Daarom werd het vooroorlogse Berlijn nagebouwd, als herinnering aan het oude Berlijn, dat in de Tweede Wereldoorlog weggebombardeerd was. Beide oprichters van het park hadden vroeger in het oude Berlijn gewoond en of gewerkt. In Alt-Berlin werden er diverse winkels en horeca gerealiseerd. En bij de entree kwam er een fontein, de Neptunusbrune. Wij beginnen met een klein stukje terug in de tijd. In 1986 opende het attractiepark een paar kleinschalige attracties, waaronder de attractie Condor. Exact dezelfde naam en exact dezelfde attractie in Slagharen. In 1988 werd de overdekte achtbaan Space Center geopend, op de bovenste verdieping van een grote loods. Tegenwoordig kennen we dat als Crazy Bats. 2 jaar later, in 1990, werd de onderste verdieping van de Dark Ride Hollywood Tour geopend. Om beide attracties te kunnen realiseren werden er diverse attracties uit de beginjaren van Fantasieland afgebroken. Onder andere een Wild West terrein en de oldtimerbaan. De boomstamattractie werd in 1991 in tweeën gesplitst om de capaciteit te verhogen. Hierdoor ontstonden er 2 losse attracties. In 1993 werd de attractie Walzertram geopend. Een rondvaartattractie die gebouwd is onder de buitengedeelte van de Gondelbaan 1001 Nacht. Een jaar erop kwam Galaxy erbij, een opvallende gouden koepel waarin zich simulators bevonden. Er werden in de loop der jaren verschillende films afgespeeld in de attractie. In 2008 werden er diverse kinderattracties in Alt Berlin geopend. En in de 5 bij Woezeltown kwam de Splash Battle Wako Botto. De attracties Walzertraum en Gondelbaan 1001 Nacht werden afgebroken. In 2010 kwamen er in Woezeltown diverse kinderattracties bij, zoals de Monorail Wormeling Express en de Lustige Papegaai. Ook staat hier in Woezeltown de spinning rollercoaster Windsor Force van Mauro Rides.
In 2016 werd begonnen met de afbraak van de attractie Race for Atlantis. Na de sloop werd de grond gereed gemaakt voor de bouw. En in 2018 werden de achtbaanonderdelen geleverd. Een jaar later, op 25 april 2019, was de baan van Fly compleet. De achtbaan opende op 17 september 2020 in het themagebied Rookburg. Dit gebeurde zonder vooraankondiging of reclame. De achtbaan vormde in 2023 de inspiratie voor het Suske en Wiske album De Rookburg Rookies. In dit album komen de vrienden tijdens een rit in de achtbaan in het oude Rookburg terecht, waar ze de bevolking proberen te redden van de gemene robot Antraciet, die Rookburg vervuilt met goorkolen om stroom te kunnen verkopen aan de rijken. De attractie met de donkerrode trek gaat dwars door het subthemagebied Rookburg heen. Dit themagebied kenmerkt zich door de steampunk-stijl. De trek kruist zichzelf meerdere keren en passeert onder en boven diverse wandelpaden waar bezoekers langslopen. Tijdens de rit scheert de trein rakelings langs bebouwing en het decor. De gehele rit is 1150 meter lang en telt 2 inversies. Fly is hiermee de langste vliegende achtbaan ter wereld. Zeg Verre, wat vind jij zo uniek aan Fly? En wat maakt voor jou de baan voorlopig zo uniek? Wat ik zo uniek vind aan Fly is dat je echt het vlieggevoel hebt over een steampunkstad. En dat krijg je eigenlijk niet zo simpel. Rookburg vind ik ook wel een van de beste themagebieden in de complete wereld. En Fly is er echt perfect ingewikkeld. De muziek dat je hoort maakt Fly alleen nog maar een betere beleving en het geeft je de echte kracht. Extreem goed over nagedacht over het systeem, dus claps naar Vekoma ook. En echt een wereldklasse gebied. Daarom staat Fly ook op mijn persoonlijke nummer 3. De wachtrij is grotendeels overdekt en in de wachtrij worden de veiligheidsinstructies per minifilm uitgelegd. Tevens moeten alle bezoekers door een metaaldetector om te voorkomen dat ze losse objecten tijdens de rit meenemen. Deze dienen voorafgaand aan de rit in een van de kluizen in het station te worden weggelegd. Hiervoor worden in de wachtrij speciale bandjes uitgereikt, eigenlijk een soort van horloge. Na afloop kunnen de spullen weer worden opgehaald en dient het bandje te worden ingeleverd. Dit is om te voorkomen dat dergelijke voorwerpen op bezoekers vallen die onder de trek lopen. In het themagebied Rookburg bevindt er zich ook een heel interessant hotel, namelijk het Charles Lindbergh Hotel. Dit is zo interessant omdat je slaapt in hele kleine kamertjes, eigenlijk een soort van pods. Tijdens de nacht kan je ook in volledige rust genieten van Rookburg, want je mag het gebied in het donker gaan ontdekken zonder publiek. Je voelt je echt een uitvinder honderden jaren geleden die zich aan het voorbereiden is op de vlucht van zijn leven. Ik vond het echt een geweldige ervaring. Fun fact om te vertellen is dat er in het restaurant Oerwerk een pooltafel staat dat rust op een unieke lift. Daaronder zit namelijk de maintenance bay van Fly. Op het moment dat de trein eruit gaat, moet de pooltafel opzij en gaat het dak boven de pooltafel ook open. En zo kan de trein eruit. Dat is alleen maar voor groot onderhoud. Uiteraard zal de trein niet in zijn hele geheel eruit gehaald kunnen worden, maar per coach. Verre, ik wil je enorm bedanken dat je te gast wilde zijn. Ik vond het heel gezellig. Thanks Sven dat ik erbij mocht zijn. Was weer super leuk om over een van mijn favoriete coasters en gebieden aller tijden te vertellen. Wellicht eens tot de volgende keer. Vonden jullie dit nou een leuke video? Deel een like, subscribe en vergeet ook niet op het belletje te drukken. Dan zie ik jullie weer de volgende keer. Doei doei!